Sjouke van Kammen van Kolmesweg ontsnapte dit weekend onder de bij een autocrosswedstrijd op Texel. Hij moest hier uitwijken voor een auto die terjocht op hem afvleeg. Het hacken wordt, het is een rodeo wat mij een prille contact heeft. Dus ja, het hakken je mijn bultje, ja. En de vleen begint in te vleen. Dus ja, dan heeft me correct al wat je weg komt er wat al. Al 20 jaar is Sjouke van Kammen starter bij autocrosswedstrijden. Hij had er zo'n 40 in het jaar. Echt onder de indruk, wie dan ik net. Je bent wat wend in dit spultje. Dus je weet dat er wat gebeuren kan. Dus ja, en jij wil vaker wat meemaken omdat je al wat jaren mij speelt. Dus ja, nee, ik ben er net echt bot van schrokken. Van Kammen had er altijd rekening mee dat er wat baren kan. Je verwacht je het net, maar je weet er wel dat je er rekening mee houden dat het gebeuren kan. Dus ja, je moet altijd een beetje de focus hebben op wat er op je aankomt. Dus ja, je weet dat er wat gebeuren kan. Het is een spultje natuurlijk, maar ja, er kan altijd wat van een auto aanbreken. Dus je moet altijd wel de hassen er een beetje bij houden.